Poels wint daags na de Tour. Oldtimers vullen centrum. Het is vandaag 28 juli. Dit is het PLMA-journaal. Traditioneel wordt op de maandag na de finish van de Tour de France daags na de Tour georganiseerd in Boxmeer. Diverse toppers uit de Tour verschenen aan de start. Onder hen de nummers 6 en 7 van de afgelopen editie, Robert Geesink en Bauke Mollema. De renners werden door vele fans opgewacht. Wat doen jullie hier vanavond? Wielrennen kijken en we gaan foto's. Ja, en we zijn al op het wachten voor een foto van Geesink. Maar jullie zijn eigenlijk echt fans van Wout Poels? Ja, daar zitten we nog op te wachten. Wat vinden jullie zo goed aan Wout? Hij zit natuurlijk in Sky met een team van Froome. En hij heeft gisteren heel goed gereden. Want hij heeft goed gereden voor Froome. Hij heeft het goed gehouden voor Froome, zo dat hij een mooie de gele trui kan bouwen. En dat vinden we zo goed aan Wout. Ook Wout Poels verscheen in Boxmeer na zijn optreden als meesterknecht van Chris Froome, de winnaar van de gele trui. Hij werd met luid gejuich onthaald. Wout, hoe is het na een hectisch dagje? Ja, leuk om hier te zijn. Ja, je komt rechtstreeks uit Engeland? Ja, ik ben net thuis gekomen eigenlijk, mijn fiets even snel gepakt en hier naartoe gereden. En hoe was het bij Sky? Ja, het was wel mooi, we waren op het hoofdkantoor en daar was ik nooit geweest en het was wel een mooie ervaring eigenlijk. Ja, ik zag vanmiddag op Twitter, hele drukte. Ja, het was best wel druk, ja. Ik denk al personeel daar, dus ja, dat was mooi. Ja, hoe kijk je naar terug? Hectische dagen? Ja, het begint nou denk ik een beetje, vanaf gisteren eigenlijk, vanaf Champs-Élysées tot nou, dus ja, dat is wel mooi. En als je terugblikt op de Tour, boven verwachting? Ja, ging super, had eigenlijk niet mooier uit kunnen pakken en die gele trui, dat is het belangrijkste, dus dat is wel mooi. Ja. En nu, ik zag je moeder hier al staan, Ja. Even lekker terug naar huis? Ja, dat is ook wel even lekker weer, ja. Na bijna een maand weg geweest is dat mooi om dan weer thuis te zijn. Ja, en wat was jouw hoogtepunt deze Tour? Ja, ik denk die laatste 2 bergritten eigenlijk wel, op de West en die rit ervoor, dat was wel mooi. Ja. Had je niet voor eigen kansen willen rijden? Ik zag je bij Quintana kijken. Ah jawel, dat had ik wel gewild, maar dan had ik een andere ploeg moeten rijden, dus ja, die keus maak je dan. Ja, die afspraak was van tevoren geweest. Ja. En nu, naar de toekomst? Ja, je zei van het weekend al, de Giro wil je wel een keer als kopman gaan rijden? Ja, dat zou me wel mooi lijken, maar eerst even dit seizoen uitrijden, dan zien we wel. Op een rustigere plek dan waar Poels zijn auto parkeerde, stonden moeder Willemien en broer Jos uit te kijken naar een weerzien na een maand Tour de France. Jazeker, ja. Ik heb hem al 4 weken niet gezien, maar wel getelefoneerd en WhatsAppen. En ik heb net nog contact met hem gehad, ja. Ja. En hoe is je eraan? Zie je onder de indruk van alle gebeurtenissen? Ja, maar hij blijft er heel kalm onder, ja. Maar hij vindt het weer geweldig, ja, wat hij gepresteerd heeft. Ja, die rottijd die hij achter de rug heeft en nou is het, ja, dat kunnen we allemaal opzij schuiven en ja. Als dat één woord moet samenvatten is het woord trots, denk ik. Ja, heel trots, ja, ja. Jullie zijn blij om motor te zien? Ja, super blij. Hij heeft het geweldig goed gedaan. Dus we zijn echt heel blij dat hij hier dadelijk is en dat Sky de gele trui heeft. Ja, hoe kijk je terug op deze Tour? Ja, prachtig. Het was begin zagen we nog niet zoveel, maar als we zien de afgelopen ritten, dan was het echt met kippenvel kijken en ja, genieten. Nadat de sporters ruim de tijd hadden genomen voor selfies, foto's en handtekeningen voor de fans en om de aanwezige pers te woord te staan, verschenen de wielrenners om 8:30 aan de start van de 80 kilometer lange koers. Met nog 2 ronden te gaan wisten Robert Geesink en Wout Poels te ontsnappen aan het peloton. In de eindsprint trok Poels aan het langste eind. Koen de Kort completeerde het podium in Boxmeer. U was een geweldig publiek en de laatste woorden zijn van mijn collega Wien van der Hoorn. Afgelopen zondag stroomde de Venrijzenpleinen weer vol met oude, bijzondere en unieke klassieke auto's. Eén ding hadden ze gemeen, ze reden allemaal mee met de Oldtimer Tourtocht. De organisatie was uitermate tevreden met het weer en ook het aantal bezoekers en deelnemers stemde voorzitter Henk Willems tevreden. Meer dan vorig jaar, we denken ongeveer 325, 330, daaromtrent in die buurt moeten denken. Hoe staat het met de kwaliteit van de auto's? Elk jaar wordt de lat weer hoger gelegd. En ik moet echt zeggen, de kwaliteit van de auto's is met sprong omhoog gegaan.
met sprongen. Dat de kwaliteit vooruitgegaan is, zorgt voor een uitdaging bij de juryleden. Henk en ik hebben het er moeilijk aan om door de juiste winnaar uit te halen. Er is een veel aanbod. Net hebben we nog iemand gesproken die had een Sunbeam. Prachtig gerestaureerd, 2500 uur werk, unieke auto. Maar ja, die goede man die moest weg, moest om 2 uur thuis zijn, dus kon helaas niet blijven. Dat is wel jammer. Honderden mooie auto's, maar hoe kies je nou de mooiste? Je kijkt wat de mensen er zelf aan gedaan hebben. Dus niet iemand die zegt van ik heb bij die of die een auto kan en klaar gekocht en ik hoef er niks meer aan te doen. Maar wel, net zoals ik net zei, die man die er echt zoveel uren in gestoken heeft, jaren. Dat is wel iets natuurlijk, dat heeft wel iets. Net zoals iedereen had ook de voorzitter zijn juweeltjes onder de deelnemers. Er zijn echt zeldzame wagens bij, die zijn nou aan het rijden. Maar er staan ook zeer zeldzame hier op het plein. Met name de Bentleys. Ja, dat is gewoon fantastisch. Het zijn wagens uit de jaren 30. Deke Smeets zegende de autoliefhebbers voor een veilige rit. Dat haalde op sommige momenten jeugdsentiment naar boven. Ik vind het heel mooi om te zien, zeker auto's die je zelf nooit meer in het verkeer hebt gezien. Maar op een gegeven moment zie je ook auto's waar je denkt van ach, die Fiatje 600, die heb ik vroeger zelf nog zien rondrijden, zal ik maar zeggen. Dus dat vind ik wel heel mooi om te zien, er komt van alles boven, ja. En de deelnemers? Die waren uitermate enthousiast over de toertocht. Jullie hebben altijd een hele mooie rit en daar vandaan en altijd goed weer, dus dan komen wij graag naar Venray. Maar altijd met deze auto? Altijd met deze auto. Ja, ik heb geen andere nog niet, dus. En wat vindt u van de entourage hier op het plein, midden in het centrum? Heel mooi. Heel mooi. Altijd van alles te zien, omdat er diverse merken auto's aan mee kunnen doen. Het is altijd heel leuk om hier een uur of langer rond te wandelen en dan met de rit te beginnen. Voordat de eerste oldtimer vertrok, was er eerst de openingshandeling waarbij de deken de Volvo 144S van Theodor Haart het kletsje gaf. Die heeft zeker zijn kletsje gekregen en ik zeg al, hij denkt nou volgens het stuk in de PLMA's dat zijn auto zalig is verklaard en die gedachte gunnen we hem graag. De deelnemers konden uiteindelijk genieten van een tocht van 50 of 80 kilometer door de omgeving. Eerste klasse Venray is het nieuwe voetbalseizoen gestart met een 2-daagse trainingssessie op Sportpark De Wien. Onder leiding van de nieuwe trainer Stefan Seibers werd zaterdag de eerste training afgewerkt. Een combinatie van loopvormen, rondo's en partijspelen. Zondagmorgen stond de tweede training op het programma. Venray is voor Seibers de 8e club in zijn trainingscarrière. Eerder had hij onder andere Volharding, Den Dungen, Top en Beek en Donk onder zijn hoede. Seibers speelde in de jeugdelftallen van Venray en maakte in 1989 deel uit van het team dat de titel greep in de hoofdklasse. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Aanstaande vrijdag is er om 7 uur weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht daalt het kwik tot 9 graden. Ook is er kans op regen. Overdag kunnen er regenbuien overtrekken die gepaard gaan met onweer. Ook zal het flink waaien. Tijdens de droge periode kan de temperatuur oplopen tot 21 graden. Dit was het PLMA-journaal. Ik wens u een fijne avond en tot de volgende keer.